Mooi. Mooi video. Ja, hoor. Zullen we rechts naar beneden? Ja, oké. Zo. Nou, dit is weer de bedoeling. Ze zijn een mooie flitsende merk op dat. Mooie merk. Dat is Ja. Ga ik een naaie gel, een keer draait ik nog wel even in doen. Nee, maar Het schilder even in, maar even onder de kaap indrukje. door de kap. Ja, dat is wat meer volume hier. Dan kun je zo mooi een breedje onder de kuip zetten. Dat is het derde. Hartstikke zin in een bakje thee of koffie. Ja, lekker. Zet maar toch even indrukje onder de kap. Dus dan neem ik even een bakje. Ga maar. Ja, die ben ik wel. Oh. Ja, klopt. Maar net niet, hè? De bron is net. Oh. Kan niks van gebeuren. Ik even gewoon niet masseren. Nou, dat net een hiep, hè? Nee, dat ook. Moest ik even een boekje houden? Ja, voor de interessant. Ik een privé? Nee. Mooi video. Ja, hoor. Zit rechts naar beneden? Ja, oké. Ik een naaie gel, een keer draait ik nog wel even in doen. Ga je het mee volume hier. Kan niks van gebeuren. Kan niks van gebeuren. Kan niks van gebeuren. Ik een privé? Nee. Ja. Even een lekker bakje. Kostje, door met al iets al maar. Kom er een woord aan. Hartstikke flink is het Mino. Jongen. Wel verdorie, Klaske, wat is Mino flink? Dat is een zakje dat ik aan merken, maar dat ik het nog nou eenmaal. Ik ging net in de gaten. Kijk maar. Dat er zelf voor volume in komen zo. Nou, Nou, wat is het? ik was het altijd wel erop. Nou, dan rek ik dan maar op. Ik ben het wel. Zo, nou nu een bakje thee, jongen. Oh, Zullen we het even zien? Nou, veel zo man. nou, hartstikke mooi, hè? Mooie kuip zit erin. Is dat zo? Tevreden? Ja, goed, nou, dat hoor. Kapsalon papillote is natuurlijk gegarneerd, kuppensoepvrij.